dag weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Beppe is ziek. Bentje, Beppe viel haar heel nog net goed. Nee, alles doet mij zeer. Ik kan nergens heen doen. Heer, daar lijkt Beppe. Op bed. Ze is ziek, Luk. En in de holle, die docht ook zo zeer. Tak, nee. Beppe is slim ziek. En ik wil ik net van bed. Pietje schrikt van wat Beppe zei. En ik van hoe ze erbij leidt. Ah, nou, wat slim van Beppe, zei ze zuntjes. Wil Beppe ik liever alleen wezen? Om te sliepen en zo? Ja, Bentje. Laat mij maar alleen. Dat is wat ruwe bloed op je zoderdij. Dat even letter in Piekje boeten. En ze met koelen van alles wat Beppe zijn had. Oh, en hoe liep het wel? Of wil Beppe niet meer van bed komen? Of is ze zo ziek? Misschien gaat ze wel teer. Koelt ze zuntjes. Maar ik ben echt lelijk op Beppe. Want ik had alles van haar. Terin Beerboeloe. Hoi, Piekje. Nou, wat is er nou met die? Rest je de goel? Vreeg het er. Ja, Snok het Piekje. want Beppe is zo ziek dat ze net meer van bed komen wil. Oh, Robbie Boeloe. nou, daar heb ik wel wat voor je, hè? Wacht je, ik zal er voor de mut. Ik jou je Beppe een lekkere pot huning. Dat vindt Piekje heel vreemd. Huning? Maar Beppe mij heel nog geen huning. Stammet ze. Maar Beerboeloe is al voort. Hoe mag dat nou? Denkt Piekje. Beppe mij heel nog geen huning. En boven dat wil ze graag alleen wezen en sliepen en zo. Dan zucht ze Wieke. Hoi, Piekje. Oh, wat is er met die? Het lijkt het wel of was goed. Kan ik die helpen? Nou, ja, het is Beppe, hè? Die wil niet meer van bed komen. Omdat ze haar samen viel. Ziek en zo. En ik vind het zo zielig. Wat denkst? Zou Wieke rieën witte? Moen? Maar wacht je dan.
En voorast lekker sliepen.